El primer director de la Escola Técnico de Bonaire está Harry Holton. Él nació en Holanda dia 6 de septiembre de 1919. En conexión con Dieri Bonaire, el gobierno ha nombrado a Harry Holton como ciudadano de honor. Holton y diferentes miembros de su familia habían Bonaire para recibir distinción alto y importante aquí. En ocasión ahí, nos aprovechamos de entrevistar a persona que quase roupa para Bonaire. Harry Holton Awe de herencia. Cada dia na praia eu é película de ouro. Viva não me importa, me for viva do biquê. Vale da cima. Als ereburger van Bonaire benoemd. Dat is echt een hele eer. Hoe is het bij u aangekomen? Nou, het kwam als een donderslag bij heldere hemel. Of misschien moet ik zeggen als een klap op een vuurpijl. Ik was zeer aangenaam verrast. Want, zoals ik al misschien al eerder gezegd heb, wij zijn 35 jaar geleden uit Bonaire vertrokken. En Bonaire is zeker elke dag wel een keer ter sprake gekomen. We hebben hier een fantastische tijd doorgemaakt. 4 van onze kinderen zijn hier geboren. Dus Bonaire ligt ons zeer na aan het hart. En om dan als ereburger benoemd te worden, is dat toch wel een zeer blij en een heugelijk gebeuren. Ook mijn familie natuurlijk is daarover zeer verrast en zeer aangenaam verrast. En ik krijg dan ook vele complimentjes daarover. U bent eigenlijk op Bonaire terechtgekomen. Dat is bijna, even kijken, bijna 50 jaar geleden. Dat is bijna 50 jaar geleden, ja. Dat was in 1959. Ik was... In 1951, sorry. Ik was leraar aan een technische school in Weert. Wij hadden het daar niet zo heel erg naar onze zin, alhoewel ik zelf uit Limburg kom, uit die omgeving, maar Ricky, mijn vrouw, die komt uit Den Haag en kon niet zo goed aarden in dat stadje. Toen ik dan ook een advertentie las in het onderwijsblad dat er leraren gevraagd werden voor de Nederlandse Antillen, heb ik daar meteen op gereageerd. Wij hadden altijd al in ons hoofd om Nederland te verlaten. We hebben zelfs al eens informatie ingewonnen voor Zuid-Afrika. Maar dit vonden we toch wel een hele mooie gelegenheid. Ik heb zelf een tijd doorgebracht in Engeland. Ik was namelijk oorlogsvrijwilliger toen het zuiden van Nederland bevrijd werd. En ik ben toen in dienst getreden bij de RAF. Als, weliswaar niet bij het vliegend personeel, maar bij het grondpersoneel. En daardoor wordt toch blik verruimd. En konden wij ook, althans ik, veel makkelijker de stap doen om Nederland te verlaten. We hebben er nooit spijt van gehad. Integendeel, zijn
zeer dankbaar dat we die stap genomen hebben. Hebt u toen al kinderen of niet? Ja, we hadden 2 kinderen. De oudste die was 3 jaar denk ik. 2 jaar. En ja, de andere die was 1 jaar. 2 kleine kinderen. En die konden hier zeer goed aarden. We hebben ook hier de scholen doorlopen tot en met MULO. En die zijn net als wij zeer gehecht aan dit eiland. Hoe bent u toen gereisd? Dat is toch interessant om te weten, want nu is er een rechtstreekse vlucht vanuit Nederland naar Bonaire. Toen, hoe is het gegaan? Toen zijn we vertrokken met een kleine passagiersboot van de KNSM. Dat was de Willemstad. Willemstad die had accommodatie voor misschien een paar 100 passagiers. En had die voer er over ongeveer 2 weken. Rechtstreeks? Nee, naar Curaçao. Hij ging via, ik meen, Trinidad, werd nog aangedaan onderweg. En dan Venezuela. En van daaruit naar Curaçao. In Curaçao werden we opgevangen door een vriend van mij. Die op Curaçao leraar was. En die heeft ons heel mooi opgevangen. Uiteraard werden we ook opgevangen door de inspectie van het onderwijs. Ik kreeg toen meteen een voorschot op mijn salaris, want we mochten uit Nederland geen geld meenemen. Het was in die tijd verboden om Nederlands geld uit te voeren. Wij moesten een tegoed storten bij de scheepvaartmaatschappij. En daar konden wij tijdens de reis onze kosten mee dekken. Dus we kwamen eigenlijk zonder een cent op zak in de Antillen aan. Dus het was wel nodig, dat wisten we ook, dat we een voorschot zouden krijgen en uitrustingskosten. Al was het allemaal, nou, in die tijd nog wel een beetje mondjesmaat. Van Curaçao zijn we per vliegtuig doorgereisd naar Bonaire. Dat was in die tijd een DC-3 die verbinding onderhield. Op Bonaire aangekomen werden we voorlopig gehuisvest in de Pasangraan. Wat was dat, een hotel of zoiets? De Pasangraan was een overheidslogeergebouw, zou je kunnen zeggen. Ik meen dat dat stamt ook uit Nederlands-Indië. Daar was die naam ook gebruikelijk. In de Pasangraan kregen we 1, weliswaar een ruime kamer. Hoeveel kamers waren er in Pasangraan? Nou, ik denk ja, boven 4, beneden ook. Misschien maar 2, 6 of 8 meer, dat weet ik niet meer. Maar het had een ruim lounge of eetzaal, zou je kunnen zeggen. We waren daar eigenlijk all in, hè? Dus we hoefden niet voor eten te zorgen. En het ging er zeer gemoedelijk toe. Want we aten geloof ik aan een lange tafel met z'n allen. En er was toen een beheerder die tevens de bar had. Maar daar waren ze erg makkelijk in. Want als je iets wilde drinken, dan hoefde je maar datgene wat je wilde uit de koelkast te halen. En er lag dan wel een lijstje waar je naam op stond.
En dan schreef je zelf op wat je gebruikt had, zodat je dat later kon afrekenen. Toen zijn we uiteraard op zoek gegaan naar een woning. En de woningen die waren in die tijd erg schaars. Er was nog een heel verschil met wat we nu zien als we rondrijden. Want nou is het eiland bijna volgebouwd. Dat is onze indruk. Maar toen waren de woningen schaars. En we konden een gedeelte van een huis huren aan de Nikibokenweg. Dat huis was bewoond door een alleenstaande man. Die was het hoofd van openbare werken. En zijn vrouw en kinderen die waren in Nederland. En hij had genoeg aan 1 kamer met een keukentje. En de rest van het huis, dat konden wij huren. Hij is toen al vrij snel ook weer vertrokken naar Nederland. Waardoor we het hele huis ter beschikking hadden. We hebben daar, ik denk, een jaar gewoond. Maar zijn na een jaar, waren we van overtuigd dat we voorlopig hier wilden blijven. Het beviel ons hier zo goed, dat we een huis zijn gaan bouwen naast de technische school. Dat was toch een ervaring, hè? Het in was die tijd. een hele ervaring, ja. En Dus gegaan. het was ook verrassend dat het mogelijk was. En zo mogelijk, we hadden geen architect nodig. Ik kon zelf een tekening maken en die moest je dan wel goed laten keuren. Maar ja, je begon maar. Je nam een man in dienst die blokken maakte. Huurde zo'n apparaat om blokken te maken. En liet koraal en zand kon je laten komen. En nou ja, het was een avontuur. We begonnen maar. En nou, dat ging heel goed. Het huis bestaat nu niet meer. Dus is dat een teken dat het niet goed gebouwd was? Nou, ik weet het niet. Er zat wel, naar men zei, betonrot in. En later heb ik wel ervaren dat bouwen met het zoute koraal en zout zand wat gehaald werd in de buurt van Lagoen of zo, dat niet zo erg gezond was voor het betonijzer wat in verwerkt werd. Dus er zat betonrot in. En bovendien heb ik dan gehoord dat een keer een vrachtwagen het huis geramd heeft, waardoor men maar besloten heeft later om het te slopen. Maar wij hebben daar al de tijd dat we hier waren zeer prettig gewoond. Dat is vlakbij die ambachtschool. Ja, die was wel al gebouwd in die tijd. Dus toen u hier kwam was het al klaar. Ja. Nee, was nog niet klaar. Nee, toen wij hier kwamen was de school nog niet klaar. Ik kon dus niet in dat gebouw beginnen. Maar er was nog een grote ruimte leeg in de oude kazerne. Aan de voorkant was erin gevestigd de openbare lagere school. En in de andere vleugel, daar kon ik beginnen met de technische school. Maar ja, ik had nog niks. Ik had nog geen hamer, geen vijl. Ik had helemaal nog niets. Maar de inspectie van het onderwijs had op Curaçao werkbanken laten maken. Die werden overgestuurd. En ik kon naar Curaçao komen voor gereedschappen en andere benodigdheden aan te schaffen. Dat heb ik toen gedaan. Boeken, die kreeg ik van de technische school Aruba. En ik kon dus een leerplan opstellen. En toen ben ik maar begonnen. En nou, dat ging alles in één lokaal. Dat was werkplaats, tegelijk theorielokaal.
voor de algemeen vormende vakken kreeg ik steun van 2 leerkrachten van de lagere school die een uur per dag les kwamen geven in Nederlandse taal, rekenen, Engels en de vakken die daarbij hoorden. Wie waren die leerkrachten? Die leerkrachten, dat was de heer Herrera en Charles Beukenboom. Later ook nog, hoe heet die, Boy, was zijn voornaam ook alweer? John Boeboe noemde hem. Die heeft ook nog bij mij op school les gegeven. Maar dat was niet meer in die kazerne, dat was later in het nieuwe gebouw. Want toen het nieuwe gebouw klaar was, toen wist men nog niet wat men zou doen. Het bestuurscollege aarzelde nog, want ze wisten niet of een technische school, of ambachtschool, zoals het toen nog heette, of die levensvatbaar zou zijn. Maar de gezaghebber, dat was toen de HZ, die zei een keer tegen me, nou, weet je wat je doet? Je verhuist gewoon je boel over en je begint maar. Hè, zonder dus dat je daar eigenlijk een officiële toestemming voor hebt. Hij zegt, dat regel ik wel, dat bepraat ik wel. Hè. Dus zodoende hebben we een vrachtwagen ingeschakeld van openbare werken. En met de leerlingen hebben we toen het hele spul overgezet naar het nieuwe gebouw. Nou, en toen begon het eigenlijk pas echt te draaien. Ik kon machines aanschaffen en verder gereedschappen die nodig waren, boeken kon ik bestellen en nou wat alles nodig had. De tekenzaal werd ingericht, tekentafels kwamen ook uit Curaçao en daar konden we dus echt uitgroeien. Hoeveel kinderen waren in het eerste jaar? In het eerste jaar had ik ongeveer, ik weet het niet precies uit mijn hoofd, maar het waren ongeveer 20 leerlingen. Eerste jaar. En nou, dat breidde zich uit. Toen was er ook behoefte aan een afdeling houtbewerking, want in het begin hadden we alleen maar metaalbewerking. Het richtte ons vooral op de mogelijkheden van de leerlingen om vooruit te komen en een van de betere mogelijkheden was toen de Shell op Curaçao. Er zijn dus dan ook later veel afgestudeerde leerlingen naar de Shell vertrokken. En dat ging dan via de Shell bedrijfsschool, waar ik dus ook vele malen te gast was. En ik moet zeggen, die hadden de leerlingen van Bonaire zeer graag. Gaven zelfs een voorkeur aan de leerlingen van Bonaire. Ook vooral omdat de mentaliteit van de leerlingen beter was nog dan die van de overkant van het plaatselijke eiland. En, ja. Hoe kwam je eigenlijk aan het materiaal, dus om die les te geven? Bijvoorbeeld om te lassen en zo. Was het gemakkelijk in die tijd? Ja, de meeste materialen werden wel in Nederland besteld. Dat ging dan via firma's op Curaçao. Ik kon een lijst opstellen van wat we nodig hadden. Ook dat was jaarlijks, wat we nodig hadden. En dan werd er een openbare inschrijving gehouden. Ik bestelde dus niet rechtstreeks, maar het ging allemaal via het bestuurscollege, wat tevens het schoolbestuur vormde. Dus ik kon mijn behoefte jaarlijks opgeven en dan volgde er een openbare inschrijving en de firma die het laagste was en
bovendien voldeed aan de kwaliteitseisen, die kreeg dan de bestelling en het werd geleverd vanuit Nederland. U waren eigenlijk u kreeg assistentie van 2 leerkrachten van de lagere school, maar later als het met die timmerafdeling en zo. Ja. Toen kregen we een timmerafdeling en een leraar uit Nederland, de heer Van Slochteren was dat. Werd dus in Nederland werd er weer in de onderwijsbladen werd een advertentie geplaatst en via het Van Tillenhuis kregen wij dan die sollicitanten doorgestuurd. Ik moest dan uiteraard advies geven wie aangenomen zou worden. Dus ja, aan de hand van welke bevoegdheden dat ze hadden en waarvan ik dacht dat ze hier het beste zouden passen, werd dan een keuze gemaakt. En dat ging niet alleen voor de technische leraar, het leraar houtbewerking en later nog ook weer kwam er een leraar metaalbewerken bij. Maar ook een leraar voor de algemeen vormende vakken werd op die manier aangetrokken. Kwam ook uit Nederland. U zag dus het aantal leerlingen groeien gedurende het eerste jaar. Het aantal leerlingen groeide. Ik meen dat we op de hoogtepunt ongeveer 130 leerlingen hadden. Getallen weet ik niet precies meer uit mijn hoofd, maar dat zou nog wel uit de archieven kunnen blijken, denk ik. We hebben later nog een aparte afdeling gehad, want we hadden in het begin, net als op de andere eilanden, was er een toelatingsexamen. En dat toelatingsexamen behelsde vooral de algemeen vormende vakken, dus het lager onderwijs. Maar er waren toch leerlingen die daar niet aan voldeden. Maar die konden we niet op straat laten lopen natuurlijk. Hè. En toen hebben we in overleg ook met het bestuurscollege een klas ingesteld, die noemden we dan de praktijkklasse. Die jongens die waren wel gemotiveerd, maar vooral om met hun handen te werken. En dat is toch wel een succes geworden, want daar zijn bijvoorbeeld hele goede lassers uit voortgekomen. De mentaliteit, ook onder die jongens, was erg goed. Ze wilden wel, maar het liefst met hun handen werken. Dus lassers, draaiers, bankwerkers, die voldeden in de praktijk heel goed. En er zijn er ook vele, ik denk dat we nu daar geen onderscheid bijna meer tussen kunnen maken. Of het een van is het normale, zou ik zeggen, technisch onderwijs is en het meer speciale praktijkgerichte onderwijs. Maar in al die jaren, dus de eerste 10 jaar zo, is het gebouw uitgebreid over het aantal leerlingen? Het gebouw is uitgebreid. In het begin was, toen de timmerafdeling erbij kwam, kreeg die 1 gedeelte van het hoofdgebouw. Het hoofdgebouw was namelijk in 3 te verdelen. Het had een kap met 3 zadeldaken. En het linkergedeelte, dat werd toen ingericht voor de houtbewerking. En het middengedeelte, dat was autotechniek. En het rechtergedeelte, dat was vooral het bankwerken, machinebankwerken. Dus het metaalgedeelte. Het was natuurlijk een beetje ongewoon, een beetje gevaarlijk ook om houtbewerken naast bijvoorbeeld lassen te hebben in 1 lokaal, in 1 ruimte. Dus we zijn eerst begonnen
met de bouw van een timmerafdeling, een houtbewerkingsafdeling. Dat is het gebouw als je er recht voor staat aan de linkerkant. Dat is gebouwd naar een voorbeeld van een uitbreiding van de lagere school in dezelfde stijl. En dat is uitgevoerd door openbare werken. Er is geen aanbesteding geweest of zo, maar het is door openbare werken, met de toezicht van het hoofd van openbare werken, is dat uitgevoerd. En nou de timmerleraar, de houtbewerkingleraar, die heeft het zelf ingericht. In het begin hebben we begonnen daar met eigen gemaakte werkbanken, maar de duur verdeelde die niet zo erg, want die waren van een beetje een goedkope houtsoort gemaakt en gemaakt door de leerlingen. Die waren nog niet verleerd. Later zijn daar betere hardhouten werkbanken voor aangeschaft. Oké, we gaan even naar een pauze. E nós também aqui hoje televidente diz que mais de entrevista aqui que nós temos com o senhor Harry Holton, que é o primeiro diretor de Ama School técnico na Bonaire. Diz nós também. Cada dia na praia eu ficula de ouro. Viva não me importa, me for viva do bique. Dale lastimamento, vitambe da simele. Dale lastimamento, vitambe da simele. Harry Holton, 85 anos de idade e está vivo atualmente na Holanda. Ele na Bonaire, país que ele quer nombrar como cidadão de honor na Bonaire. En Harry Holton, de eerste leerlingen van de Ama School. Wat kunt u vertellen over, over hen? Rustige leerlingen, waren ze druk of? Nou, de eerste leerlingen die... Ik weet wel dat het een zeer goede groep was. Ik heb later ook wel eens gedacht, wij waren de eerste school voor meer uitgebreid onderwijs, van technisch onderwijs, maar er was toen nog geen MULO of MAVO hier. Dus ik heb wel eens gezegd, we kregen dus ook wel het neusje van de zalm. Vooral die eerste leerlingen, dat was een zeer goede groep. Ik herinner me namen, Janka, George, Henry George, Vis, Dolphy Vis, Marcena. Nou, mijn geheugen gaat een beetje achteruit. Het is lang geleden en ja, ik ben op 6 september 85 jaar geworden. Dus u zult me niet kwalijk nemen dat wel wat gaten in mijn herinneringen zitten. Die kinderen, waren er ook kinderen bij met sociale problemen in die tijd? Nou, echt sociale problemen. Ik heb wel eens verzoeken gekregen van ouders of ik hun kinderen niet eens goed wilde aanpakken, want ze waren thuis zo lastig. Verdere sociale problemen heb ik eigenlijk niet onderkend toen. Wij hadden natuurlijk wel eens dat kinderen niet op school kwamen. Die spijbelden en nou, meteen kregen dan de ouders een briefje thuis. En
Dan had ik wel gesprekken met de ouders. En dan kwam het toch wel weer voor elkaar. Ik heb ze altijd ook goed op het hart gedrukt dat het voor hen vooral van belang was om naar school te komen. Meer voor hen dan voor mij. Had u goed contact met de ouders? Ik had regelmatig contact met de ouders, ja. En we hebben ook open dagen georganiseerd, waardoor de ouders de school konden bekijken, konden zien hoe de leerlingen aan het werk waren. Ze kregen ook huiswerk mee en dat was zeer bevorderlijk voor de goede gang van zaken, moet ik zo zeggen, ja. Hoe was het contact met de fraterschool of fraterscholen? Want die leerlingen kwamen eigenlijk... Die leerlingen kwamen in hoofdzaak van de fraters, ja. Daar was uiteraard een goed contact mee. Niet zozeer over de inhoud van het onderwijs, als wel voor de achtergrond van de leerlingen. Nou, we overliepen elkaar niet, laat ik het zo stellen. Dus ik kwam niet bij de fraters op school, behalve dan voor mijn eigen kinderen die daar op school waren. Maar het normale contact, dat was er natuurlijk altijd. Maar er was geen contact over leerstof of leermethoden of dergelijke. Dat hadden we niet. Wat dat betreft waren we dus onafhankelijk van elkaar, zou ik haar zeggen. U werd vaak geroepen, heb ik gehoord, door de zusters van het hospitaal om technische problemen op te lossen. Door de LD Gerards bij de supermarkt. Klopt dat? Ja, laat ik je dit vertellen. Toen, ik was een keer inspecteur van onderwijs op het eiland. En dat was juist in die tijd van die storingen bij de Bokenspelonk. Die inspecteur die vertelde toen onderweg, maakte daar een rit naartoe en de gezaghebber die ging mee, inspecteur van onderwijs en mijn persoon dan. En de inspecteur van onderwijs die vertelde toen, de heer Stappershoef was dat, dat toen het in de Staten ter sprake was gekomen om op Bonaire een technische school in te richten, te bouwen. Toen werd hem om advies gevraagd en toen had hij gezegd, als er op Bonaire een technische school komt, dan komt daarmee ook veel technische kennis op het eiland, waar het hele eiland profijt van heeft. En zodoende werd je ook als directeur van de technische school, werd je geacht dat je overal verstand van had. Nou, ik ben zelf nogal een knutselaar en die me graag ook dingen bestudeert die ik wil doorgronden. En zodoende kon ik dus veel zaken opknappen waar ik van tevoren nog nooit mee te maken gehad had. Ik werd bijvoorbeeld een keer geroepen bij de bioscoop van Neetse Christian, want daar deed de lamp, de projectielamp, die werkte niet meer. Nou, ik had ook nog nooit een grote projectielamp gezien van een bioscoop, maar dat bleek een vlambooglamp te zijn. Een vlambooglamp, dat is dus een elektrode waartussen die dicht bij elkaar zitten, waardoor dus net als bij lassen een zeer felle vlam brandt. Nou, bij het lassen, daar
brandt de elektrode niet op, want die smelt weg in die vlamboog. Maar bij zo'n vlamberglamp is die elektrode van koolstof en die brandt niet op, maar die slijt wel langzaam. Dus die moet op een gegeven moment, als die vlamboog te lang wordt, dan moet die elektrode weer bijgesteld worden. Dat gebeurt automatisch. En nou ja, dat had ik dan uitgezocht, dat die brandde zo ver op dat de afstand te groot werd en dan doofde die vlam. Dus toen heb ik me daarin verdiept en toen kon ik dus ontdekken waar dat dan lag. Dat lag dan aan een elektromotortje waarin later bleek een slecht contact zat en enfin, ik kreeg ook dat voor elkaar. Datzelfde ging met airco's, koelkasten. Ik heb voor de bevolking vele koelkasten gerepareerd. Ik had eigenlijk ja, in Nederland, zeker in die tijd, nooit iets met koelkasten of airco's te maken gehad. Maar ik heb met deze kennis hier wel eigen gemaakt. En hier kwam het nogal eens voor dat koelkasten, die werden lek geprikt. Want mensen die hadden ijspriemen en die maakten in de koelkast ijs en dan vroor dat ijs vast. En dan maakten ze dat met een ijspriem kapot. Maar ja, toen der tijd, de hele oude ijskasten, die hadden roestvrij staal vriesgedeelten. Maar de nieuwere, die kregen aluminium vriesgedeelten. En een ijspriem, die gaat daar zeer makkelijk doorheen. Ja, dan deed de koelkast het niet meer. En ja, dan kon die in zee gegooid worden. Of in ieder geval werd die afgedankt. Maar ik had toen een methode waardoor ik die vriezers kon repareren. En opnieuw met gas kon vullen. En ja, zo heb ik toch wel veel mensen geholpen om hun koelkast weer van de ondergang te redden. En datzelfde gold voor airco's. Wasmachines wel eens, ja. Het gouvernement had in der tijd ook een machine voor ijsblokjes te maken. Die stond onder het gezaghebbershuis. En nou ja, dat was dus om ijsblokjes te maken ook voor de vissers, voor de vis te koelen en zo. Nou, uit dat ding dat werkte dag en nacht, hè, dus daar waren ook nog wel eens storingen aan. En ook daar heb ik vele uren besteed om dat ding aan de gang te houden. Ja, Bonaire had behoefte aan een hijskraan. De Shell die had hijskranen in de uitverkoop. Ik werd uitgenodigd om naar de Shell toe te gaan en kijken of dat iets voor Bonaire zou zijn. Dus ik heb daar een grote hijskraan uitgezocht. Die is naar Bonaire gekomen en nou uiteraard om dat ding draaiende te houden werd ik ook weer ingeschakeld. Ook heel wat uren aan besteed. Die hijskraan die heeft heel veel dienst gedaan met de bouw van het eerste hotel op Bonaire, Hotel Bonaire. Daar is veel beton in verwerkt. Ik heb er nog aan die hijskraan een soort grote emmer gemaakt van ongeveer die liet ik dan op school maken, van waar een kubieke meter beton in kon. Bij het beton storten werd die hijskraan gebruikt en die heeft dus jarenlang op het eiland dienst gedaan om allerlei vrachten en ook dienst gedaan als hoogwerker. Ik gebruikte hem zelfs bij de technische school om de hoge wanden te schilderen. Daar werd dan aan de kraan
een platform gehangen waarop de schilders konden werken. U werd ook bekend hier op Bonaire toen ik zelf klein was. U was de man van de cinetruck. Van de cinetruck. Van de cinetruck, ja. Dus een geliefd, Ja. iemand die geliefd was bij de kinderen. Ja, wij hadden hier een filmdienst, zal ik maar zeggen. We kregen elke maand films uit Bonaire, of uit Nederland. Elke week het journaal uit Nederland. En men vond dat moest op meerdere plaatsen op het eiland moesten die films vertoond kunnen worden. Dus toen hebben we op verschillende plaatsen projectieschermen laten zetten. Dat waren stenen muurtjes of een wand die wit geschilderd waren. En samen met het hoofd van de Beatrix School, in de tijd de heer Smit, verzorgden wij dan elke week, minstens 1 keer in de week, ergens op het eiland een filmvoorstelling. Dat was in Kralendijk, dat was op Antriol, Terre Cora en Rincon. Dus elke week werd er minstens 1 keer film vertoond. En dat waren dan, ik zou maar zeggen, educatieve films, maar ook om het aantrekkelijk te maken, films, ontspanningsfilms, oude films van Stan Laurel, Oliver Hardy, ook soms tekenfilms erbij. We kregen dan elke week een pakket uit Curaçao en dat werd zeer gewaardeerd door de mensen. Ik heb dat geordend toe, dus die mensen daar die... Oh ja, dat kwamen dit heel graag en dat was gewoon feestelijk. En later werden boeken uitgeleend. Niet al die plaatsen was toen elektriciteit. Wij kregen van de Sicusa een kleine benzinegenerator, waardoor we zelf elektriciteit konden opwekken. En die werd geplaatst in een oude ambulance, dat noemden we dan de cinetruck of de filmtruck, maar dat was tevens, later was dat een rijdende bibliotheek. Er werden de boeken ingezet waar de mensen boeken konden lenen en terugbrengen. En dat was dus ook een van de, ze zeggen, de buitenschoolse activiteiten. En dat werd zeer gewaardeerd. Is dat doorgegaan toen u bent vertrokken? Ik denk dat het doorgegaan is, maar dat weet ik niet zeker totdat de televisie kwam. En ik weet ook niet hoe lang het doorgegaan is, dat heb ik nooit meer gehoord, nee. Den Keizer heeft de bibliotheek tijd gedaan. Het zal nog wel een tijd doorgegaan zijn, ja. Ja, meneer Van Hoppen ook, die heeft het ook later gedaan. Ook meneer Van Hoppen, ja. Dat was een leraar van de onderwijs van de lagere school. Later hoofd van de meisjesschool. Je hebt zelfs, heb ik gehoord, een vliegtuig eens gerepareerd. Ja, dat is ook een verhaal apart. In Bonaire is in de tijd de landingsbaan verlengd. En toen konden er grotere vliegtuigen landen. Het eerste grote vliegtuig dat er landde, dat was een Super Constellation. Een 4-motorig propellervliegtuig. Groot ding. Nou, die kwam op Bonaire aan en het is veel mensen toen opgevallen dat de passagiers dat die een beetje uit dat vliegtuig strompelden. Daags na die landing kwam de flight engineer, dus de boordwerktuigkundige, die kwam bij mij. En hij had wat gereedschap nodig.
En wat is er aan de hand? Ja, zei hij, dat is een heel verhaal. We hebben nogal wat pech gehad onderweg. Het vliegtuig was van een kleine maatschappij, Flying Tigers. En die hadden dat overgenomen van de Pan Am. Want de Pan Am die ging toen met straalvliegtuigen vliegen. Nu was het eerst begonnen dat op de neus van het vliegtuig stond een heel blauwe kegel. Waaruit ik begreep dat er was een soort Sint-Elmesvuur. Dat vliegtuig dat was dus statisch geladen. Nou, die piloot die had gezegd tegen die boorwerktuigkundige dan, nou, dat heb ik al eens vaker meegemaakt. En nou, weet je, geef de passagiers allemaal een whisky en dan vlieg ik in die wolk daar en dan ontlaat het zich en dan is die kegel weg. Dus zo gezegd, zo gedaan. De passagiers kregen allemaal een borrel en zegt, we vliegen die wolk in, een grote knal en alles was over. Zegt, daar begon het mee. Maar toen begon er één motor te roken. En dat werd steeds erger. Dus meer whisky naar de passagiers, dat die dat niet zagen. En het was intussen donker geworden. En we zijn toch maar doorgevlogen en later op 3 motoren, want die ene motor is uitgezet. En nou heb ik hier uitgezocht wat er aan de hand was. Er was namelijk een turbocharger, waarvan elke motor er een paar had. En die was defect. Maar hij had een reserve bij zich. En die moest er ingezet worden. Daar was hij mee bezig, maar hij had niet voldoende gereedschap. Dus daar heb ik hem mee geholpen. En ook met het inzetten van het apparaat. Hij heeft toen hier, want hij had heel veel olie verbrand, vandaar die rook allemaal. En toen hier bij de Shell een paar vaten gewone motorolie gekocht. En die moest erin. Dan had ik nog wel een handpompje. En met wat slangen en met een handpompje hebben we daar een paar 100 liter olie weer in die olietank van het vliegtuig gepompt. En dat was dus het verhaal van het. Maar ja, door die vele whisky die ze daar gratis uitgedeeld hadden, waren die passagiers niet zo vast meer ter been toen ze op Bonaire kwamen. Want die gingen toen rechtstreeks naar het toenmalige Hotel Bonaire, vooral voor het bezoek aan het casino. Dus, ja, maar ja, meneer Holte, in eind jaren 60 bent u weggegaan naar Nederland. ja. Waarom? Vooral, ja, ik werd toen 50 en ik had langer kunnen blijven, maar 2 van onze kinderen, die waren al naar Nederland en om te studeren, verder te studeren, want we hadden hier de MULO, hadden die af. En dan zou de 3e weg moeten en het jaar erop zou ook weer de 4e weg moeten. En dan zou ons gezin dus helemaal uit elkaar vallen. En mijn redenering was toen, als ik nu naar Nederland terug ga, dan ben ik nog jong genoeg om daar nog wat jaren door te werken. Als ik hier nou nog 5 of 10 jaar zou blijven, dan is de kans dat ik daar nog aan de slag kom, is natuurlijk niet heel. Dus dat heeft de doorslag gegeven om naar Nederland te gaan. Ik heb dan ook nog, ja, het was wel met pijn in het hart dat we weggingen. Maar ik heb in Nederland nog 12 jaar ongeveer in het onderwijs gewerkt. En toen ik dan 62 was, toen ben ik eruit gestapt en toen heb ik me heel gewijd aan mijn huis en mijn tuin en mijn gezin. En toen zijn we daar nou ik kan niet zeggen een rustig leven gaan leiden, maar wel een heel ander leven.
Oké, bedankt voor de interview en succes. Dank u wel. En ik mag hier toch wel zeggen, we zijn heel erg gelukkig dat we hier toch weer eens een week kunnen doorbrengen. En Bonaire zal altijd in ons hart gebrand blijven. Ja, je hebt de vooruitgang gezien hè, van het eiland. Ja. En we zien de vooruitgang van het eiland en dat is ook geweldig hè. Ja. Esse aqui, pues, televidente, estava nosso programa Gerência Água, em qual nós vamos conversar com o senhor Harry Holton e cortico se que também com sua esposa. Nós estamos back outro semana para outro programa Gerência. Cada dinambra ya wesi pikula di oro. Viva na mi porta mi viva lubite. Dale tastimamiento mi tambe tastimele. Dale tastimamiento mi tambe tastimele. Y cuasina mi pora sidalia. Dalia vira los bastos, dale que mi ma. Yo me chale a mi tapai. Ni nada con mi pora regalado.